wat een licht. Wat een licht, hè. Wat een licht, hè, manneke. Ja. Izzy kan spinnen. Izzy kan spinnen. Ja, oh, je bent zo moe. Oh, je bent zo moe. Izzy heeft net een flesje gehad. Toen ging je met hem even aaien. En toen ging hij heel hard spinnen. Ja, nou word je wakker. Nou word je wakker. Nou word je wakker, hè. Och, nog zo'n grote gaap. Nou, het is allemaal prima in orde, hoor, in dat bekje. Ik kon het helemaal zien tot achterin. Ik kon het helemaal zien. Ja, ik kon het helemaal zien. Manneke. Doe het goed, hè. Kijk eens, gebaasjes, wat een dikke buik hij heeft. Wat een lekkere dikke buik jullie knulletje heeft. En hij vindt het lekker om achter zijn oren geaaid te worden. Dat vindt hij heel lekker. Ja, dat vind je lekker. Dat vind je lekker. Zie het aan je koek. Zie het aan je koek. Nou, lekker slapen, vrouwtjes anders. Nou, alles uitgereed. Hij kan zo lekker slapen, baasjes. Ja. Zo lekker slapen, nog een gaap. Ach, jongen toch. Zo'n dikke buik heeft hij. Lekker soepel, dik buikje van het eten. Ja, atjoe. Huppatee. Nou. Dag, baasjes. Ik ga lekker slapen.